Leerlingen knappen fietsen op voor arme gezinnen. Opening nieuw paviljoen Oorlogsmuseum. Het is vandaag 17 april. Dit is het Pelemaasjournaal. De tafeltennisheren van Red Stars kunnen zaterdag 19 april in de uitwedstrijd tegen hekkensluiter VTV kampioen worden in de tweede divisie D. Red Stars staat aan kop met 54 punten uit 9 duels. Naast de concurrent VVV staat tweede met 52 punten uit 9 wedstrijden. VVV wacht nog een moeilijke uitwedstrijd. De tegenstander van Red Stars sluit de rij met 33 uit 9. De wedstrijd tussen VTV en Red Stars begint om 3 uur in Nieuwegein. Leerlingen van het praktijkonderwijs van het Rijland College hebben een aantal fietsen opgeknapt voor arme gezinnen. Dinsdag werd het project symbolisch afgesloten. De opknapbeurt werd gedaan door jongeren van het Venrays Arbeidspracticum, het VAP. Mensen uit het bedrijfsleven zijn vrijwilliger hierbij en begeleiden de jongeren bij de werkzaamheden. Een van deze vrijwilligers kwam met het idee om de fietsen die het VAP gedoneerd had gekregen op te knappen. De gerepareerde fietsen worden nu geschonken aan arme gezinnen in Venray. De fietsen zijn bedoeld voor de gezinnen die op dit moment in de zware tijden het financieel niet hebben om een fiets aan te schaffen voor hun eigen kinderen, waarmee de kinderen dus zelf naar de school, naar de middelbare school kunnen gaan of naar de basisschool, etc. In totaal zijn er 8 fietsen opgeknapt. De onderdelen werden geschonken door Melvins tweewielers uit Oostrum. Een van de leerlingen die mee heeft geholpen aan de reparaties is Joey, derdejaarsleerling praktijkonderwijs. Was er veel werk voor nodig? Redelijk, ja. Bij sommige fietsen wel. Dus, ja. Wat voor dingen moest je allemaal doen? Banden vervangen, licht vervangen, ja. Van alles vervangen eigenlijk. En opknappen. Wat vond je ervan om dit te doen? Ja, leuk werk. Zeker. Ja. En nu worden ze overhandigd dadelijk aan gezinnen. Hoe vind je het dat ze naar die mensen toe gaan? Ja, ik vind dat wel goed. Dan kunnen we ook weer naar school toe fietsen en zo, want sommigen moeten gewoon te voet. Ja. En dan maken wij wel fietsen voor hen, dus dat is toch wel goed. Ja. Ook wethouder Twan Jansen was afgelopen dinsdag aanwezig bij de afsluiting van het project. Hij is zeer te spreken over het initiatief. Het brengt eigenlijk het beste van een aantal werelden bij elkaar. Het VAP, waar leerlingen leren fietsen repareren, opknappen. Een stukje vakmanschap terug, wat we toch wel een beetje missen in deze tijd. Maar ook het doel waar uiteindelijk de fietsen terechtkomen. Mensen die om allerlei redenen eigenlijk zelf heel weinig te makken hebben. Zeg maar de doelgroep die wij ook bedienen via de voedselbank. Dus de groep die het echt het lastigste heeft. Die dan een fiets krijgt op een plek waar die ook heel hard nodig is, maar waar die eigenlijk niet betaald kan worden. En wat voor rol heeft de gemeente hierin? Eigenlijk een hele beperkte. We praten wel over dezelfde mensen, dus we bemiddelen ook zeg maar in beeld krijgen van de gezinnen die daarvoor in aanmerking komen. En verder doen we hetzelfde werk op een andere manier. Alhoewel het project nu eigenlijk is afgesloten, hopen de leerlingen en coördinator het opknappen van fietsen voor arme gezinnen toch nog een beetje te kunnen voortzetten. Er zijn al ideeën over hoe het VAP aan fietsen kan komen. Nou, dus in de gemeente Venray, daar worden door het NLW, het buitenbeheer, er zijn talloze fietsen die wel eens langs de straten, langs de wegen liggen, et cetera. Die worden daar ook opgepakt, zodat de gemeente natuurlijk er weer hartstikke mooi, netjes en schoon uitziet. Nou, en die fietsen die komen allemaal bij elkaar bij het NLW. En we hebben toen straks nog een gesprekje gehad met onze wethouder van Venray. Of dat het mogelijk is dat die fietsen die dus gevonden worden, om die dan aan het VAP te schenken. Venrays Arbeidspracticum, zodat wij daar weer met de leerlingen van praktijkonderwijs van het Rijland College de fietsen kunnen opknappen. De 8 fietsen die nu zijn opgeknapt worden afgeleverd bij de arme gezinnen. Het Venrayse mannenkoor reist op zaterdag 26 april af naar Zwolle voor de finale van het landelijke concours van het KNZV. De winnaar van dit concours mag zich Nederlands kampioen van de mannenkoren noemen. Een extra bus gevuld met 70 supporters zal het VMK vergezellen. De voorbereidingen voor de finale in Zwolle begonnen al in april 2013 met een repetitieweekend in Boppard in Duitsland. Mocht VMK kampioen worden, dan is er op zondag 4 mei een receptie in de Witte Hoeve.
In het Oorlogsmuseum Overloon werd vandaag het nieuwe paviljoen over de slag bij Overloon en de bevrijding van Venray geopend. Een nieuw gedeelte dat eigenlijk het begin aanduidt van een grote renovatie. Voor ons is het vandaag, we hebben het intern ook ingestoken, het is voor ons de eerste stap op weg naar de verdere vernieuwing. We willen laten zien wat we kunnen met een klein budget, wat we kunnen met onze vrijwilligers. Ik denk dat visitekaartje hebben we vandaag al afgegeven. Maar ons doel is eigenlijk om de rest van het museum ook op deze manier aan te pakken en laten we zeggen, eigentijds te musealiseren met Duur Nederlands. En waarom zijn jullie dan eigenlijk begonnen met dit onderwerp, de slag bij Overloon en bevrijding van Venray? Nou, er is een aantal redenen voor. Maar een van de redenen is dat het natuurlijk dit jaar 70 jaar terug is dat die gevechten hebben plaatsgevonden. Dat is op zich al een mooi moment. De tweede reden is ook natuurlijk dat de laatste jaren er ook wel wat discussie is over van wat is de functie van zo'n museum hier. Dit museum vertelt over allerlei delen van de oorlog, onder meer de Jodenvervolging, een heel belangwekkend onderwerp. Dat vertellen we ook, dat blijven we ook vertellen. Maar onze authentieke ontstaansgrond is die slag bij Overloon. En die was eigenlijk een beetje ver te zoeken in het museum. Dat stond hier en daar nog wel, maar al helemaal niet bij elkaar en voor een bezoeker volstrekt onoverzichtelijk. Het staat nu centraal, letterlijk en figuurlijk in onze nieuwe hal. Het paviljoen is gemaakt van duurzame materialen en voor een deel opgebouwd uit een paviljoen dat op de Floriade stond. De gouverneur van Limburg en commissaris van de Koning uit Brabant deden vanochtend de officiële openingshandeling. Hiermee onthulden zij het beeld dat bij het nieuwe gedeelte hoort. Een kunstwerk dat van Venrayse hand is, namelijk van Jan Driessen. Het beeld stelt een feniks voor en is gemaakt uit zeer bijzonder en historisch materiaal. Het zijn granaatscherven, en Duits en Engelse granaatscherven en het zijn originele granaatscherven die vanuit 15 kilometer hier vandaan op Overloon zijn geschoten. En die restanten die heb ik nog teruggevonden in de bossen, hier in de omgeving van Overloon, met een detector. En daar heb ik heel veel materiaal verzameld. En daaruit maak ik dus beelden die betrekking hebben op de oorlog. Jan Driessen heeft het kunstwerk niet alleen gemaakt. Collega Jules Baltussen heeft Jan geholpen bij de uitvoering. Ik ben nogal wat technischer als Jan. En in dit geval hebben we echt goede oplossingen gezocht en gevonden om met de scherven te werken. Dus door ze warm te vervormen, door lastechnieken te gebruiken. En dat is een hele mooie samenwerking geweest. Naast de officiële onthulling vertelde journalist Ad van Liemt ook over een bijzondere tentoonstelling in Rotterdam. De Tweede Wereldoorlog in 100 voorwerpen. En er kwamen ook nog 2 oorlogsslachtoffers die de evacuatie van Overloon hebben meegemaakt aan het woord over hun ervaringen. Het nieuwe paviljoen over de slag bij Overloon en de bevrijding van Venray is vanaf vandaag te bezoeken. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Er zijn lange perioden met regen. Morgen overdag is het wisselend bewolkt. Het is meestal droog. Tijdens droge en vrij zonnige perioden wordt het 's middags zo'n 13 graden. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.